Mijn naam is Jules Goossens. Ik ben programmamanager voor het regionaal voedselsysteem Limburg. In het verleden bij Hanos heb ik ook al veel met velen van jullie samengewerkt, wijnboeren. Zowel in Nederlands Limburg als ook in Belgisch Limburg. Degenen die ons kennen, ons logo, daar stond eerst ZL, het was eerst Zuid-Limburg. Maar sinds begin dit jaar hebben we ook op verzoek van de provincie uitgebreid, versneld eigenlijk, naar heel Limburg. Dus we pakken nu heel Limburg. Andere kant. Ja. Nou ja, het is bizar als je bedenkt tot een maaltijd van gemiddeld van 300 gram, gemiddeld 333.000 kilometer over de wereld reist voordat hij op je bord ligt. Nou ja, daar willen we met z'n allen wat aan doen. En daarvoor gebruiken we het model van Nourish. Wat u al ziet. Ja. En door dat model te gebruiken nemen we eigenlijk alle facetten mee die dat met zich meebrengt. Want hoe mooi zou het zijn als we het Piemonte van Noord-Europa zouden kunnen worden. Als je dan bedenkt wat het allemaal met zich meebrengt. Het agrotourisme met alle facetten van dien. En dan heeft het ook invloed op zowel je lokale economie, maar ook op, op het sociale stelsel en daarmee ook op gezondheid. Hè. En de Blue Zones eten niet voor niks mensen allemaal lokaal eten. Dat past beter bij je lichaam en daardoor word je ook ouder en gezonder. Daarvoor gebruiken wij een missie en een visie. En ik zal er kort over zijn. Ons doel is om 2030 25% van wat we nuttigen in de regio ook uit de regio eten. Het is een nobel doel, want op dit moment is het 2-3%. Dus we hebben een hoop te doen. Maar je moet ergens een stip op de horizon hebben. Dat doen wij door te verkopen, verbinden en te verkopen. Van aanbod naar afzet via foodhubs. En daarvoor hebben we op dit moment al verschillende partners gevonden. Waarin Bitfood op dit moment wel een voortrekkersrol neemt. Horeca groothandel, dus op dit moment met name B2B naar de horeca toe. En we zijn nu aan het uitrollen naar verschillende foodhubs. Om ook zo het aanbod beter bij de verschillende horeca te krijgen. Maar ook bij de retail. En dan hebben we B2B2C. Circulariteit is bij ons ook een groot thema, waarbij wij bijvoorbeeld zorgen dat er bierborstel van de brouwer naar de bakker gaat, zodat hij daar beter brood van kan maken of beter eiwitrijker, zeg maar, wat goed is voor sporters, maar ook bijvoorbeeld voor gezondheidszorg. Zo maken Stan en Jan-Paul samen een wijnbier of een bierwijn, hangt er vanaf wie het vraagt wie het noemt. En verwerken wij restfruit in vlaaien en werken wij bijvoorbeeld samen met de eerste boer in Limburg die een Orbiter heeft staan. En dat is een mini-zuivelfabriek op het erf van de boer zelf. Staat ongeveer 20 meter van de koe af. Heb je hele verse melk. En hier zie je Hans van Wol, de sterrenchef. Die kijkt naar melk. Maar ik weet dat Hans ook met velen van jullie wijnen werkt. In plaats van alleen die melk. Wij doen ook wat aan appelboeren die niet meer rendabel kunnen oogsten, zeg maar. Dus die laten de appels hangen omdat ze niet meer het geld ervoor krijgen wat ze ervoor zouden willen hebben. Die appels die hebben wij opgehaald en in een flesje gestapt, appelsap van gemaakt en verkocht aan de horeca. Om die appelboeren te helpen hebben we op onze bijeenkomst in Veilen, en daar zie je Stan Buskens, we staan een vorige spreker, hebben wij een idee gelanceerd om die wijnboeren te helpen en te zeggen van ja, luister, als jullie nou geen fruitbomen meer willen planten en het zou zonde zijn als er straks overal mais staat, waarom geen wijnstokken? En als we die druiven dan bij jullie opkomen halen, dan maken de wijnmakers er wel wijn van. Om een vliegwiel te creëren hebben 3 wijnboeren zich verbonden, Sint Martinus, Hoevenekum en Wijndomein Overst. Waarvan, in alle eerlijkheid, Hoevenekum vergeten is dat hij mee zou doen. En nou ja, die wijn zit nu niet in de fles. Maar de eerste flessen zijn nu van de band gerold in samenwerking met Stan Buskens en Ruud Verstegen van Wijndomein Overst. Afgelopen vrijdag zijn ze gebotteld en ik heb er een stickertje opgeplakt om het vast een beeld te geven. Het etiket is nog in ontwerp, maar dat zijn de eerste flessen van een Limburgse cuvée. Zo bezoeken wij ook verschillende events om het regionale voedsel te promoten. Zo zijn we op verschillende events van de Rabobank, maar ook bij verschillende horeca groepen, zoals het Land van Kalk, maar ook
bij de Tafel of Maastricht Culinair Heuvelland, om ons voedsel te promoten. En werken wij ook veel samen met Zuid-Limburg Bereikbaar, omdat ze bijvoorbeeld ook de mindere en schonere kilometers bevorderen. En hebben wij samen op de BBB gestaan. Een horecabeurs in Limburg, waar dit jaar ook Michelin gaat landen. En daarmee krijgt het ook allemaal vliegwiel en wordt lokaal voedsel ook weer belangrijker. Hier een ander project. In plaats van met wijn werken we hier samen om een nieuw aardappelras in Limburg te krijgen. Op dit moment zijn we monocultuur aan het creëren doordat alleen maar de Fontana-aardappel in Limburg groeit. Dat willen graag Avico en McCain, want daar kunnen ze mooi frieten van maken. Maar hoe mooi zou het zijn als we ook echt weer een nieuwe goede tafelaardappel in Limburg terugkrijgen. En dat is wat moeilijk met zand en lusgrond blijkbaar. Daar krijg je schurf door op de aardappel of die plekjes die dat zijn. Nu hebben we 2, 3 rassen gevonden die uitermate geschikt zijn om wel te planten in Limburg. En zo gaan we volgend jaar een nieuw concept op de markt brengen onder ons logo met een nieuwe aardappel waar we trots op kunnen zijn als regio. Nou, we bouwen dus een netwerk met verschillende bijeenkomsten. En zo hebben we het nieuwe logo ook gelanceerd begin dit jaar. En onze organisatie is opgebouwd zoals u onder rechts ziet. Met een bestuur, ik als programmamanager, ketenregisseurs en nog wat experts erbij. Deze transitie hebben we onze tijd voorgenomen. We zijn in 2021 begonnen. Zitten nu in de fase groei en in de fase succes willen we ook ergens echt tot succes komen. Niet meer afhankelijk zijn van subsidies, zodat we op eigen benen kunnen staan. Dus er zit ergens een businessmodel in, zodat de stichting ook kan blijven voortbestaan als de subsidiekranen ooit een keer dichtgaan. Want alle andere projecten die ik ken op dit gebied, ja, die zijn dus ergens daar gesneuveld. Als het geld op is, wie gaat dan nog wat doen? En nou ja, in 2030 willen we dus ergens die verhoudingen bereiken tot we die 25% halen. Hoe mooi zou dat zijn? In die verschillende fases moeten we op verschillende knoppen drukken. En op dit moment zijn we met name aan het bouwen aan dat fijnmazig netwerk, tot we ook die foodhubs kunnen creëren en alles kunnen distribueren. Ik moet opschieten, zie ik. Dat doen wij met verschillende partners. Met al deze partners werken wij al samen. En dat wordt steeds groter, dat netwerk. En hoe mooi zou het zijn als we samen het Limburgse voedsel en de Limburgse wijn kunnen vieren aan de tafel samen. Dank u wel.